Hou je van live muziek en indrukwekkende blaasklanken? Dan wil je dit niet missen. Op zondag 12 april van 1:15 tot 9 uur staat Theater de Oranjerie in Roermond helemaal in het teken van het Open Podium en Concertconcours van de Limburgse Bond van Muziekgezelschappen. 8 korpsen laten hier hun beste klanken horen, voor zowel publiek als jury. Tijdens het open podium zie je onder andere fanfare Broekhuizenvorst en Ooyen, fanfare Sint Cecilia uit Herten, fanfare Sint Judocus uit Sint-Joost, Harmonie da Capo uit Roermond en Harmonie Orkest Nijs-Willer-Veilen. Daarnaast strijden 3 korpsen in het concertconcours. Harmonie Amicitia uit Banholt, het Jouwse Fanfareorkest en fanfare Sint-Jozef uit Bij-Echt. Zij worden beoordeeld op onder andere samenspel, ritmiek, techniek en klankbalans. Kortom, een dag vol muziek, passie en kwaliteit. Meer informatie vind je op hun website en hopelijk kun je alles noteren.